Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Dag, juf Roos. La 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 la. Gijs, wat is er met je aan de hand? Je kijkt zo sip. Ik verveel me zo, juf Roos. Ik weet gewoon niet wat ik moet doen. Verveel je? Dat kunnen we toch heel makkelijk oplossen? Wat dacht jij van tekenen? Nee. Voetballen buiten? Nee. Samen een liedje spelen op de gitaar? Nee, nee, dat is het niet. Een hut bouwen? Nee. Weet jij wat ik gisteren gedaan heb? Ik ben met de bus naar tante Jans geweest en dat was heel leuk. Ik mocht eerst een kaartje kopen, zo, bij de buschauffeur. En toen mocht ik op het stopknopje drukken. Met de bus? Met de bus. Ja. Ik weet het. Gijs! Gijs, wat ga je doen? Gijs! Gijs! Hé, hey, Gijs! Tada! Wauw, een buschauffeur op bezoek. Een echte buschauffeur op bezoek. Maar dan moeten we natuurlijk ook een bus hebben. Ik weet ook nog een heel leuk liedje over een bus. Zingen jullie mee? Dag mevrouw, wilt u met de bus meerijden? Graag, buschauffeur. Stapt u maar in. De wielen van de bus gaan rond en rond, rond en rond, rond en rond. De wielen van de bus gaan rond en rond, als de bus gaat rijden. De deuren van de bus gaan open en dicht, open en dicht, open en dicht. De deuren van de bus gaan open en dicht, als de bus gaat rijden. De lichten van de bus gaan aan en uit, aan en uit, aan en uit. De lichten van de bus gaan aan en uit, als de bus gaat rijden. De wissers van de bus gaan heen en weer, heen en weer, heen en weer. De wissers van de bus gaan heen en weer, als de bus gaat rijden. De buschauffeur zegt dag, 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 dag. De buschauffeur zegt dag, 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 als de bus gaat rijden. Als de bus gaat rijden, rijden. Dat was leuk. Ga jij ook wel eens met de bus? Zing dan volgende keer het liedje en misschien zingt de buschauffeur wel met je mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten
voor een mooi verhaal van juf Roos. Al het water is op. Ik snap er helemaal niks van, juffrouw. Hoe bedoel je? Ik was het zwembadje aan het bijvullen en plotseling, bam, al het water op. Ach, wel nee, het water is niet op. Er is denk ik een probleem met de waterleiding. Dan moeten we even buurman Hendrik bellen om te zeggen dat hij het zo snel mogelijk in orde brengt. Buurman Hendrik, die is brandweerman. Die gebruikt alleen water om brandjes te blussen. Oh. Wat wij nodig hebben, Gijs, is een loodgieter. Een loodgieter? Nou, dan weet ik wel iemand. Gijs? Wat ga je... Gijs? Tada! Wauw, een loodgieter op bezoek. Een echte loodgieter op bezoek. Met tangetjes en dopsleutels voor al uw waterprobleempjes, mevrouw. Laten we dan gauw buiten gaan kijken wat er aan de hand is. Dag, juf Roos. Ik hoor dat u geen water heeft en dat u nu emmertjes water moet halen. Dat klopt, loodgieter. Twee emmertjes water halen, twee emmertjes pompen. De meisjes op de klompen, de jongens op hun houten been. Rij maar door mijn straatje heen. Van je ras, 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 rijdt de koning door de plas. Van je Erk, rijk de koning door de kerken van je... Eén, twee, drie. Kijk, Gijs. Er zat een knoop in je tuinslang. Dat was het probleem. Oh. Fijn dat het is opgelost. Dag allemaal. Tot de volgende keer. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos.
Au. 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 Hé, hey, Gijs. Hé, hey, juffrouws. Ik ben zo ontzettend moe, juffrouws. En ik heb overal pijn. Oh, nou. Kom. Au, au. Au. Oh. Wat is er gebeurd? Nou, ik ben blij dat ik even zit in ieder geval. Ben je soms gevallen? Nee, ik heb gevoetbald, juffrouws. Ik moest rennen. Oei, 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 oei. En de bal ging helemaal weer naar de andere kant. Moest ik daar weer heen rennen. Kwam de bal van boven. Moest ik koppen. En ik moest schoppen. En ik moest springen. En ik moest glijden. En dan ging de bal weer naar de andere kant. Moest ik daar weer helemaal heen rennen. En nu, juffrouws, heb ik hier pijn. En ik hier pijn. En ik heb hier pijn. Ja, dat is niet zo best, Gijs. Want weet je, echte voetballers, die maken heel veel doelpunten en die zijn bijna nooit moe. Ja, maar ik heb ook best wel veel doelpunten gemaakt, hè? Ja, dat is heel mooi. Maar ben jij wel fit genoeg? Fit? Ja, echte voetballers, die trainen elke dag en die bewegen heel veel. Die zijn zo sterk als een olifant, zo snel als een trein en die zijn hartstikke fit. Wow, zo snel als een trein en zo sterk als een olifant. Mm-hmm. Echte voetballer. Een echte voetballer. Dat is het. Ja. Oh, Gijs. Ik dacht dat jij zo'n pijn had overal. Ja, ja, ja. Au. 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 Gijs? Wat ga je doen? Gijs? Gijs? Hé, hey, Gijs. Gijs. Roos, vangen. Oeh. Kijk eens, juffrouws, ik ben een echte voetballer geworden. Wauw, een echte voetballer. Een echte voetballer met noppen onder mijn schoenen en een bal. Die moeten heel veel bewegen. Waar had je ook alweer pijn? Ik heb pijn aan mijn hoofd, schouders, knie en teen. Daar weet ik wel wat op. Gaan jullie mee? Dan gaan we Gijs even goed laten bewegen. Hoofd, schouders, knie en teen. Daar ken ik nog wel een leuk liedje over. Zingen jullie mee? Dag juffrouws. Ik heb echt nog overal pijn. Welke oefeningen gaan we doen? Let op. Zijn jullie er klaar voor? Daar gaan we. Hoofd, schouder, knie en teen, knie en teen. Bam, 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 bam. Kijk, juffrouws, ik ben weer helemaal fit geworden. Als een echte voetballer. Willen jullie net zo fit worden als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer met ons mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juffrouws. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos.
Er kunnen hier gevaarlijke dieren zitten, juffrouws. Gevaarlijke dieren? In mijn molentje? Ik zag namelijk dat boer Klaas een hele grote kooi heeft gebouwd. Och, ja, die kooi, Gijs. Die is zo ontzettend groot. En ik denk dat daar wel 3 leeuwen in passen. Gijs, die kooi die is niet voor leeuwen. Die is bedoeld om zijn schapen bij elkaar te houden. Nou, dat denk ik niet, hoor. Ik denk dat die voor de leeuwen is. En die leeuwen die zouden hier wel eens in dit molentje verstopt kunnen zitten. Gijs, er zitten echt geen leeuwen in mijn molentje. Sorry. Echt niet? Echt niet. Maar Gijs, je kan toch alsnog met je verrekijker op pad gaan? Je zult zien dat er hele mooie dieren te vinden zijn. Ja, dat is een goed idee, juffrouws. Ik ga meteen. Oh, ja, maar Gijs, wacht. Je kan toch niet zo op pad gaan in deze kleren? Die vallen hartstikke op. Dan zien de dieren je meteen en dan schrikken ze en dan rennen ze weg. Ja, oké, maar juffrouws, wat moet ik dan aan? Je zou je bijvoorbeeld kunnen omkleden. Wat dacht je van je bruine jas? Dan ga je zo achter een boom staan en dan ziet niemand je. Ik weet het. Gijs! Tadaa! Kijk eens, juffrouws! Ik ben een echte Indiaan geworden! Wauw, een echte Indiaan! Een echte Indiaan, juffrouws. En nu kan ik heel voorzichtig door de bossen sluipen. Wauw, wat zie je er mooi uit. Gaan jullie mee op zoek naar de dieren in het bos? Wauw. Juffrouws. Kijk, daar. En ik hebben heel veel dieren gezien. Willen jullie nog meer spannende dieren zien? Ja. Ga dan snel op zoek en zing het liedje nog een keer met ons mee. Dag allemaal. Tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten
voor een mooi verhaal van juf Roos. Ik wil graag op vakantie, juffrouw. Yes! Ik zie het al helemaal gebeuren, hè? Zandkastelen bouwen en zwemmen in de zee. En bommetjes maken in een zwembad. Bam! Gijs, wat een goed idee. Yes. Mag ik mee? Ja, ja, superleuk idee, juffrouw. Maar we gaan wel nu meteen. Ja, kom! Maar wacht, Gijs. Hoe gaan we dan? Hoe gaan we dan? Hoe gaan we dan? Hoe gaan we dan? Wat bedoel je precies? Nou, hoe gaan we dan op vakantie? Mijn oude autootje rijdt echt zo ver niet meer, hoor. En daar past die grote koffer van jou echt niet in. Dan gaan we op de fiets. Ja, dan ga ik achterop. Dat is superleuk, juffrouw. Kom, we gaan meteen. Kom. Op de fiets. Dat past toch nooit? En dan komen we echt niet verder dan de haven. Ja, nou ja, ik kan nu ook echt niet meer langer wachten. We moeten nu gaan. Ik zie het echt al helemaal voor me, hè. Ik met mijn voeten in het zand en met een ijsje in mijn hand. Even denken. Ik heb een goed idee. Misschien kunnen we de boot van buurman Hendrik lenen. Die ligt in de haven. De boot? De boot? Ja. Ik weet het. Gijs. Gijs, wat ga je doen? Tadaa! Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte kapitein. Wauw, een echte kapitein. Een echte kapitein, mevrouw. Alle bemanning aan boord, klaar om te vertrekken. Ahoy, kapitein. Gaan jullie mee naar de haven? Ik ken nog een leuk liedje over een boot. Zingen jullie mee? Dag, juffrouw. Waar wilt u naartoe? Dag, kapitein. Kunnen we die kant op? Dat is naar Zuid-Laren. Kom maar aan dek, mevrouw. Er is ruimte genoeg. Berend Botje ging uitvaren met zijn scheepje naar Zuid-Laren. De weg was recht, de weg was krom. Nooit kwam weer een potje meer om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is weer een potje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar. Hij is naar Amerika. Weer een potje ging uitvaren met zijn scheepje naar Zuid-Laren. De weg was recht, de weg was krom. Nooit kwam weer een potje meer om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is weer een potje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar. Hij is naar Amerika. Amerika, Amerika. Eén keer in de ronde van je hop, sa, sa. Amerika, Amerika. Twee keer in de ronde van je hop. Sa, sa. Drie keer in de ronde van je hop, sa, sa. Ik vond het echt een fantastische vakantie, juffrouw. Wat hebben we mooie avonturen beleefd, hè, Gijs? Gaan jullie binnenkort ook op vakantie? Zing dit liedje dan nog een keer met ons mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer.
Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Gijs, wat heb je gedaan? Wat ben je vies? Het was echt zo leuk vandaag, juf Roos. Ik mocht boer Klaas helpen op de boerderij. En toen mocht ik koeien melken. En ik mocht op de trekker rijden. En ik mocht zelfs de paarden eten geven. Oh, wat aardig van jou, Gijs, om boer Klaas te helpen. Ja. Want weet je, paarden moeten elke dag verzorgd worden. Ja. Oh, Gijs, nou, kijk nou toch. Ook. Wist je, juf Roos, boer Klaas die heeft 7 paarden. 1, 2, 3, 4 grote en 1, 2, 3 kleine. Dat is 7. Ja. En die grote die waren het mooist, hè? Juf Roos die hadden zulke dikke poten. Oh, Gijs, wat goed. Ja. Maar paarden hebben geen poten, die hebben benen, zoals wij. Echt waar? Ja. Wow. Weet je wat ik nog wel een keer zou willen doen, juf Roos? Nou. De hele dag paard rijden. Dan ga ik op het paard naar school en ga ik op het paard naar voetbal. Ga ik op het paard op bezoek naar tante Beb en oma Kees. En dan ga ik op het paard naar zwemles en ga ik op bezoek bij jou op het paard. Ja, vroeger had iedereen een eigen paard. Toen waren er nog geen fietsen en auto's. Iedereen op het paard? Ja, dat was in de tijd van de ridders en jonkvrouwen. Ridders? Mm-hmm. Ja, ja. Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs? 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 Tada! Kijk eens, juf Roos. Ik ben een echte ridder. Wauw, een echte ridder. Een echte ridder, mevrouw. En nu rijd ik de hele dag op mijn paard. En ik red allemaal mensen met mijn zwaard. Zullen wij dan maar eens een eindje gaan rijden? Gaan jullie mee? Ik geloof dat ik nog wel een leuk liedje ken over paardrijden. Zingen jullie mee? Dag, jonkvrouw Roos. Wilt u achterop? Dan gaan wij een stukje rijden. Nou, graag, ridder. Hop. Sloten henen, maar voorzichtig, breek geen benen. Hop, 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 paardje in galop. Hop, hop, ho, paardje eet geen stro. Zal het paardje haver kopen, dat het in galop kan lopen. Hop, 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 ho, paardje eet geen stro. Hop, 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 prrr, paardje in galop. Oh, ik vond paardrijden vind ik echt het leukste wat er is, juf Roos. Dat was leuk, hè, Gijs? Mm-hmm. Zouden jullie ook wel eens ridder of jonkvrouw willen zijn? Zing het liedje dan nog een keer mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag.
Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Hop, hop, hop. Hop. Nou, hey Gijs, wat ben je aan het doen? Ik heb echt een supergoed plan, juf Roos. Oh? Ik was weer wat vergeten thuis. En dan denk ik, als ik dan gewoon een rails aanleg, van ja, helemaal daar, helemaal hier naartoe, dan kunnen we altijd spullen naar elkaar toe blijven brengen. En wat was je vergeten dan? Blokfluit. En ik heb straks muziekles in het dorp. Muziekles? Ja. Wat leuk. Mm-hmm. Maar is het niet handiger als wij gewoon even samen jouw blokfluit gaan halen? Ah, dan heb ik de hele rails voor niks gelegd, juf Roos. En weet je wat het is? Ik wil gewoon heel erg graag met de trein rijden. Ah, maar waarom gaan wij dan gewoon niet samen met de echte trein? Die komt over een half uurtje langs en dan zijn we ruim op tijd. Met een echte trein? Ja. De conducteur controleert dan onze kaartjes. Conducteur? Mm-hmm. Van die, met die knipding? Ja, die... Ja! Ja, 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 wacht. Gijs! Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs? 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 Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte conducteur. Wauw, een echte conducteur. Een echte conducteur, mevrouw. Met een knippertje en een fluitje. Laten we dan snel naar het station gaan, anders missen we de trein. Oeh. Gaan jullie mee? Ik ken nog een leuk liedje over een trein. Zingen jullie mee? Dag, juf Roos. Wilt u met de trein mee rijden? Jazeker, conducteur. Hier heeft u mijn kaartje. Dat is helemaal in orde, mevrouw. Stapt u maar in. Op een klein stationnetje, 's morgens in de vroegte, stonden zeven wagentjes netjes op een rij. Dat was een mooie treinreis. Gaan jullie ook wel eens met de trein? Zing dan dit liedje nog eens mee. Dag jongens, tot de volgende keer.
Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Wat heb jij meegenomen? Oh, juf Roos, ik heb echt een groots avontuur beleefd. Wat heb je beleefd dan, Gijs? Nou, kom op. Ik ben hartstikke nieuwsgierig. Gisteravond, hè, was ik bij opa Jacob op zolder. Ja. En dan vond ik achter een luik deze schatkaart. En op deze schatkaart staat precies waar de schat begraven is. En toen ben ik bij volle maan, om klokslag 12 uur, ben ik naar buiten gegaan. Naar de dijk. Lopen, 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 lopen. En daar was de vuurtoren. En ik precies 5 stappen van de vuurtoren begon ik te graven. Graven, juffrouw. Graven, graven, graven. Totdat ik 10 meter diep was. En toen vond ik deze schatkist, juf Roos. Wauw. Gijs. Ik kan gewoon bijna niet geloven dat je deze schatkist hebt ontdekt. Ik kan het ook bijna niet geloven, maar het is echt waar, juf Roos. Zullen wij eens kijken wat erin zit? Ja. Wow. En allemaal munten, juf Roos, moet je zien. Kijk, wauw. Wow. Kettingen. Oh. Wow. Een echte haak, juf Roos. Oh, van wie zou dit allemaal geweest zijn? Ja, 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 ja. Gijs, Gijs, wat ga je doen? Gijs? Gijs? Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte piraat geworden. Wauw, een echte piraat. Een echte piraat, juf Roos. Ik bevaar met mijn piratenschip de 7 zeeën. En ik beleef de meest grootse avonturen. Wauw. Maar een echte piraat heeft ook altijd een trouwe papegaai. Gaan jullie mee naar het piratenschip? Ik ken nog een leuk liedje over een papegaai. Zingen jullie mee? Dag, juf Roos. Wat vind je van mijn papegaai? Het lijkt wel of hij slaapt. Zullen we hem iets te eten geven? Dan wordt hij misschien wakker. Papegaaitje, leef je nog? Iadea. Ja, meneer, ik ben er nog. Iadea. Ik heb mijn eten opgegeten en mijn drinken laten staan. Papegaaitje, leef je nog? Iadea. Ja, meneer, ik ben er nog. Iadea. Ik heb mijn appel opgegeten en mijn peertje laten staan. Iadea. Poef. Papegaaitje.
Papagaantje, leef je nog? Ia, dea. Ja, meneer, ik ben er nog. Ia, dea. Poef. Juffrouw, ik vond het echt een fantastisch avontuur. Ja, en Gijs? Hebben jullie ook wel eens een schatkaart gevonden? Zing het liedje nog een keer mee en misschien vind je wel een echte schat. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Walla Christopa. Hey, Gijs, wat ben jij vrolijk? Komt door de lente, juffrouws. Heerlijk, hè? Als de winter weer voorbij is en de zon weer gaat schijnen. Juffrouws, ik heb de hele middag op het veldje gevoetbald met de zon in mijn gezicht. Oh, dat was zo lekker, hè? En ik zag de eerste bloemetjes alweer. En ik hoorde overal vogeltjes fluiten. Kijk, juffrouws. Eenden. Oh. Ganzen. En een ooievaar. Oh, ja. Wow. Ja. Ik hoor ze ook, die vogels. En het ruikt zo lekker buiten. Het lijkt wel alsof die vogels net zo blij zijn als wij. Ja, die vogels die zijn blij omdat ze terugkomen uit de verre warme landen. En vliegen ze dat stuk helemaal terug dan? Ja, vogels kunnen heel lang vliegen. Soms vliegen ze wel dagen achter elkaar. Soms zou ik ook wel willen dat ik een vogel was. Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs! Tadaa! Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte piloot geworden! Wauw, een echte piloot! Een echte piloot, juffrouw. Helemaal van Amerika. En als jij zin hebt, juffrouw, om een klein stukje met mij mee te vliegen, dat is altijd goed. Graag, piloot. Gaan jullie mee? Dan gaan we een stukje vliegen. Ik ken nog wel een leuk liedje over een helikopter. Zingen jullie mee? Hi, juffrouws. Vlieg je met me mee in mijn helikopter? Graag, piloot. Ik heb altijd al in een helikopter willen vliegen. Helikopter, helikopter, vliegen is zo fijn. Helikopter.
Vliegen is zo fijn. Vonden jullie het leuk om met ons mee te vliegen? Doe maar net of je een piloot bent en zing het liedje nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hoi Gijs! Hallo juffrouw! Het is weer een mooie nieuwe dag. Het is inderdaad een hele mooie speciale dag. Nou, inderdaad. Het is mooi weer, de zon schijnt, het is lekker warm buiten. Nee, dat bedoel ik niet. Nou, wat bedoel je dan? Nou, dat het vandaag een hele mooie dag is om iets leuks te doen. Maar we doen toch altijd leuke dingen in mijn molentje? Ik bedoel dat het vandaag een hele mooie, speciale dag is. Oh, jij bedoelt dat je mij gaat helpen vandaag? Nee, dat bedoel ik niet. Oh. Nee. Hm. Laat me zitten dan. Oh, nou ja, oké. Jongens, ik weet heus wel dat Gijs jarig is, hoor. Zullen we hem verrassen? Ik heb een heel goed idee. Let op. Gijs! Gijs! Ja, juffrouws? Kom je naar beneden? Nee, ik blijf even hier. Ah, kom nou, Gijs. Ik heb een verrassing voor je. Oké, kom maar aan. Verrassing! Gefeliciteerd met je verjaardag! Wow, wat een verrassing, juffrouws. Ik dacht dat je mijn verjaardag echt vergeten was. Natuurlijk niet, Gijs. Wow, wat een mooie taart. Mm-hmm. Ja. En ik heb zelfs een eigen stoel. Een versieren stoel. Ja, wacht. Ja, ik weet het, wacht. Kom. Gijs, wat ga je doen? Gijs. Tada! Kijk eens, juf Roos. Ik ben jarig! Wauw, zie je er mooi uit. Er is er eenjarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is Gijs. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Twee violen en een trommel en een fluit, want Gijs die is jarig en de vlaggen bij een verjaardag hoort natuurlijk ook een cadeautje. Voor mij? Alsjeblieft, Gijs. Oh, wauw, mooi ingepakt, juf Roos. Mm-hmm. Ballonnen. Wauw.
Een echt, nou heb ik gewoon mijn eigen molen. Oeh. Juf Roos, ik vond het echt een fantastische verjaardag. Wat was het een mooie dag, hè Gijs? Mm-hmm. Willen jullie ook een keer iemand verrassen op zijn verjaardag? Zing het liedje dan nog eens mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Wat ik gevonden heb in de zandbak. Wauw. Een gigantische grote zwarte frisbee. Wat een joekel, hè. Man, hij komt vast superver. Oké, juffrouw, ben je er klaar voor? Blijf staan! Nee, Gijs, pas op! Wat? Dat is geen frisbee. Jawel. Nee, dat is een oude langspeelplaat. Een muziekplaat. Muziekplaat? Ja. Komt muziek uit deze frisbee? Ja. Ja, vroeger speelden ze die plaat af met een platenspeler en dan kwamen er liedjes uit. Echt waar? Ja, tegenwoordig gebruiken we de radio of de televisie om liedjes te luisteren. Of de tablet. Klopt, maar plaatjes draaien kan nog steeds. En daar kun je heel leuk op dansen. Plaatjes draaien, liedjes, ja. Dansen. Ja! Ja! Gijs? Wat ga je doen? Gijs? Waar ga je nou heen? Hey, Gijs! Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte DJ geworden! Wauw! Een echte DJ! Een echte DJ, juf Roos! Deze DJ die draait de platen. Hou hem maar beter in de gaten. Maak je niet boos, laat je gaan, juf Roos. Doe de twist, doe de shake en ga met me mee naar de discotheek. Wauw, te gek. Mag ik met je mee naar de disco, DJ Gijs? Mm-hmm. Ik heb wel zin om te dansen. Gaan jullie ook mee? Yo, juf Roos, welkom in de disco mole. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje waar we samen op kunnen dansen. De Hokey Pokey, DJ Gijs. Eenmaal de Hokey Pokey, juf Roos, komt eraan. Ja. Gooi je linkerarm vooruit en dan weer achteruit. In, uit, in, uit, gooi het er maar uit. Doe de Hokey Pokey en draai maar in het rond. Stamp maar op de grond. Gooi je rechterarm vooruit en dan weer achteruit. In, uit, in, uit, gooi het er maar uit. Doe de hokey pokey en draai maar in het rond. Stamp maar op de grond. Oh, doe de hokey pokey. Oh, doe de hokey pokey. Oh, doe de hokey pokey. Knie, buik, arm, hoofd, rol, rol, rol. Gooi je linkerbeen vooruit. En dan weer achter.
Hebben jullie ook wel eens een feestje? Dans en zing dan ook de hokiepokie. Tot de volgende keer. Dag jongens. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juf Roos! Juf Roos! Juf Roos, zoek dekking! Gijs. Zoek dekking! Er is een stuk van de maan gevallen. Hoe bedoel je? Oh. Oh. Hoe bedoel je? Laatst toen ik keek, toen was hij nog helemaal heel. En nu keek ik net weer en toen miste zomaar ineens de helft. Dus gewoon de helft is naar beneden gevallen. En straks valt die andere helft ook naar beneden. Zo bam, zo over de molen! Nee, Gijs. Nee. De andere helft van de maan is er wel. Alleen kun je die vandaag vanaf hier niet zien. Niet zien? Nee. Echt waar? Echt waar. Je zult zien dat als je over een paar dagen weer kijkt, dat de maan weer helemaal rond is. Maar als we nou naar de maan toe gaan, met een vliegtuig, kun je hem dan wel helemaal zien? Misschien wel, Gijs, maar een vliegtuig komt niet zo hoog. Dan moet je met een raket. En dan moet je een speciaal pak aan. Met een raket? En een speciaal pak? Mm-hmm. Oh. Oh, ja, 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 Gijs? Ja, ja. Gijs, wat ga je nou doen? Gijs, kom nou toch. Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte astronaut geworden. Wauw! Een echte astronaut! Een echte astronaut, juf Roski. En met dit ruimtepak kan ik een echte raketski besturen. En daarmee vlieg ik naar die allerverste sterren. Vlieg je mee, juf Roski? Ja, graag. Zullen we dan maar? Gaan jullie ook mee naar de maan? De route naar de maan is ingevoerd, juf Roski. Ben jij klaar voor lancering? Nou en of, astronaut Gijs. 3, 2, 1. In de maneschijn, in de maneschijn, klom ik op een trapje naar het raamkozijn. Maar je raadt het niet, nee je raadt het niet. Zo doet een vogel en zo doet een vis. Zo doet een duizendpoot die schoenenpoetser is. En dat is 1, en dat is 2. En dat is dikke, dikke, dikke tante Kee. En dat is recht, en dat is krom. En zo draaien wij het wieltje nog eens om. Pom, pom. In de maneschijn, in de maneschijn, klom ik op een trapje naar het raamkozijn. Maar je raadt het niet, nee je raadt het niet. Zo doet een vogel en zo doet een vis. Zo doet een duizendpoot die schoenenpoetser is. En dat is 1. En dat is 2. En dat is dikke, dikke, dikke tante Kee. En dat is recht.
en dat is krom. En zo draaien wij het wieltje nog eens om, pom, pom. In de maneschijn, in de maneschijn. Oh, wat was het tof van juffrouw Roos om de volle maan te zien. Hij was echt zo ontzettend groot. Wat was hij mooi, hè? Ja. Kijken jullie vanavond ook naar de maan? Zing het liedje dan nog een keer als je hem hoog aan de hemel ziet staan. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juf Roos. Gijs! Jij mag mij niet meer zo laten schrikken. Nee, dat mag inderdaad niet. Sorry, juf Roos. Hey, waar ben jij naartoe geweest? Ik ben naar de dierentuin geweest. En dat was echt zo ontzettend gaaf, juf Roos. Gijs. En kijk eens, een echte plattegrond van de dierentuin. Wauw, echt? Een echte. En dat is dus heel erg handig, hè? Want dan weet je dus precies waar alle dieren wonen en hoe je moet lopen. Kijk, als je binnenkomt, kom je eerst bij de krokodillen. Dan ga je naar rechts en naar de leeuwen. Dan zijn de tijgers. Naar links kangaroes. En dan verder links de pinguïns. Pinguïns. Ja. Wat heb jij veel dieren gezien, Gijs? Ja, dat klopt. Ja. Zo. Ja. Maar er zijn toch nog veel meer dieren op de wereld. Ja, natuurlijk, Gijs. Maar die passen toch niet allemaal in de dierentuin? Nee, dat past nooit, nee. Maar waar wonen die dan? Nou, die leven in het wild. In het wild? Ja, Gijs. In het bos of in het oerwoud. Wist jij dat een oerwoud eigenlijk ook een soort bos is, maar dan heel groot? En heel ver weg in Afrika of in Zuid-Amerika? En dat staat vol met tropische planten en wilde dieren. Tropische planten en wilde dieren? Wow, in Afrika of Amerika. Ja. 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 Gijs? Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs? Hey, Gijs, wat doe je daar? Gijs? Papa, kijk eens, juffrouw Roos. Ik ben een echte ranger geworden. Wauw, een echte ranger. Een echte ranger, juffrouw Roos. En ik beschaam het oerwoud. En met mijn verrekijker hou ik alle planten en dieren heel goed in de gaten. Zullen we de dieren dan maar gaan zoeken? Natuurlijk. Gaan jullie ook mee? Kom. We moeten heel zachtjes doen, je roos. Anders jagen we de wilde dieren weg. Guck mal, dat zijn de olifanten. Oh, wat gaaf, Ranger Gijs. Oh, ik weet nog wel een leuk liedje over een olifantje. Zingen jullie mee? Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Anders raak je de weg nog kwijt en dan heb je straks nog spijt. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los.
Willen jullie ook een echte ranger zijn? Net als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. De bus gaat rijden. Tiri-ri-ri-ri-ri-ri-ri-ri. Hallo? Hallo? Oeh. Gijs? Gijs, ben jij dat? Vind je van mijn nieuwe auto, juffrouw? Ja, ik vind hem heel erg mooi, Gijs. Ja, kan ik echt super hard. Let op, hè, let op. Oh. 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 Oh, Gijs. Oh, Gijs, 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 Gijs. Oh. Ik leg er wel iets kouds op. Oh, Gijs toch. Pas dan ook op. Oh, ik wil echt nooit meer mijn hoofd stoten, juffrouw. Nee, nou dan moet je beter opletten, Gijs. Ja. En op tijd bukken. Ja. Oh, soms hè, zou ik wel willen dat ik gewoon zo klein was dat ik gewoon onder de tafel pas. Ja. Het is toch mooi dat je gewoon onder de tafel past? Dat je gewoon zo klein bent, juffrouw. Dat ik zelfs in mijn nieuwe auto pas. Oh, en dan ga ik echt super hard rijden naar de bos, naar de struiken en naar de paddenstoelen. En ik ben zelfs zo klein dat ik gewoon in de paddenstoelen kan wonen, juffrouw. Pas je op je hoofd, Gijs? Hey, ja, in de paddenstoelen wonen, dat ik zo... Ja! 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 Auw! Gijs! Pas op je hoofd! Gijs! Gijs, voorzichtig! Gijs, pas nou op! Wat ga je doen? Gijs! Kom nou! Gijs. Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte kabouter geworden! Wauw, Gijs! Een echte kabouter! Een echte kabouter, juffrouw! En ik draag een rode puntmuts. En ik woon in een paddenstoel. Rood met witte stippen. Zullen we dan maar eens kijken hoe het is om heel klein te zijn? Ja. Gaan jullie ook mee? Juffrouws! Hallo, juffrouws! Kijk eens, ik ben zo klein dat ik op een paddenstoel pas. Wauw, wat goed, kabouter Gijs. Ik ken nog wel een leuk liedje over een paddenstoel. Zingen jullie mee? Op een grote paddenstoel, rood met witte stippen, zat kabouter Spillebeen heen en weer te wippen. Krak, zei de paddenstoel met een diepe zucht. Allebei de beentjes, hoepla in de lucht. Maar kabouter Spillebeen ging toch door met wippen. Op de grote paddenstoel, rood met witte stippen. Daar kwam vader Langbaard aan en die zei toen luid: moet dat stoeltje ook kapot? Spillebeen,
Schei uit! Yes! Gewonnen! Willen jullie ook wel eens net zo klein zijn als Gijs? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, Juf Roos. Hoe gaat het? Goed. Hoe gaat het met jou? Ja, wel goed. Oké. Heb je daar iets? Nee. Wat loop je dan gek? Ja, ja. Gijs, wat heb je daar? Niks. Gijs, laat nou even zien. Wat is dat? Oké. Poesje. Ja. Hey, hoe heet hij? Ja, dat weet ik ook niet, juf Roos. Ik kwam hem tegen. Hij stond op de stoep, helemaal alleen, heel erg hard aan het miauwen was hij. Miauw, miauw, miauw. En ik dacht, dat poesje die heeft beren trek. Toen heb ik hem meegenomen. En ik dacht, misschien heeft juf Roos wel brood of koekjes. Brood of koekjes? Ja. Nee, Gijs. Katjes eten geen brood of koekjes. Die drinken poezemelk. Melk? Oh, maar ik heb in mijn koelkast nog wel wat melk. Nee, Gijs, dat hoeft niet. Nee, wist je dat alle dieren hun eigen eten hebben? Kippen eten graan, honden eten brokjes en kleine poesjes drinken water of speciale poezemelk. Oh, misschien hebben ze dat wel op de boerderij. Op de boerderij? Ja. Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs, wat gaat Gijs nou doen, poes? Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte boer geworden. Wauw, een echte boer? Een echte boer, juf Roos. Ik woon op de boerderij en daar heb ik een heleboel dieren. Ja, elke ochtend sta ik ontzettend vroeg op om voor al die beestjes te zorgen. Die zijn bij mij in goede hand. Dus ik zou zeggen, kom maar hier met het mooie beestje. Dan zorg ik er wel voor. Ja, dankjewel. Komt helemaal goed, hoor. Komt helemaal goud. Zo. Nou, wat zeg je ervan, boer Gijs? Zullen we dan maar naar de boerderij? Ja. En jullie? Gaan jullie mee? Ah, mooi, juf Roos. Ik wou net de dieren eten geven. Het is namelijk voedertijd. En ze zullen wel ontiegelijke trek hebben. Oh, dat is leuk om te doen, boer Gijs. Oh, ik weet nog een heel leuk liedje over dieren. Zingen jullie mee? Poesje mouw, kom eens gauw. Ik heb lekkere melk voor jou. En voor mij rijst de brei. Oh, wat heerlijk smullen. Hondje blaf, waf, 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 blijf jij van mijn lekkers af. Deze koek is van mij en voor jou is er ook wat bij. Kipje tok, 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 kom eens in mijn kippenhok. Leg voor mij een lekker ei, oh wat heerlijk smullen wij.
Oh, wat heerlijk smullen erbij. Echt mooi, hè, juffrouw, dat het poesje bij de boeken blijven. Ja, hè, Gijs. Ja. Nu heeft hij een heel mooi huisje. Gaan jullie ook wel eens naar de boerderij? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Zo, kijk eens wat een fijn bedje ik voor Gijs heb gemaakt. Hij komt bij mij logeren. Gezellig, hè? Logeren, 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 logeren. Wauw, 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 wauw. Wow, dat is een lekker bedje, juffrouw. Meer Bram en ik zijn er helemaal klaar voor. We hebben onze tanden al gepoetst. Wat goed, Gijs. Ja. Nou, spring er meteen maar in. Ja. Dan ga ik nog even een boekje lezen. Er mist nog iets. Hm? Ja. Ja, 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 ja. Gijs! Gijs, wat ga je doen? Gijs, het is bedtijd. Gijs. Gijs, kom nou. Gijs, mannen! Oeh, Bram. Kijk eens, juffrouw, ik heb een echte pyjama aan. Wauw, wat heb jij een mooie pyjama aan. En Bram ook. Ja, juffrouw, is een echte, heerlijke, lekkere, zachte pyjama om heerlijk in te slapen. Gijs? Gijs? Klaar! Oh. Ik ben er helemaal klaar voor. Nou, ga maar lekker liggen, jongens. Wel rustig, Gijs. Rustig, juffrouw. Slaap zacht. Rustig, juffrouw. Ja, Gijs. Wat is er? Bram en ik die kunnen niet echt slapen. Mm. Maar we hebben echt alles geprobeerd, maar het lukt gewoon niet. Nou, daar kunnen we wel wat aan doen, Gijs. Wil je een beker warme melk? Nee. Of zullen we een stukje lezen? Oh. Ik weet wel iets. Gaan jullie mee? Wauw. Wauw. Kijk, Bram. We staan midden in het weiland. Gaan we hier slapen, juffrouw? Hou je goed vast, Gijs. We gaan naar Dromenland. Kijk, Bram. We vliegen. Slaap, kindje, slaap. Daar buiten loopt een schaap met witte voetjes, die drinkt zijn melk zo zoetjes. Slaap, kindje, slaap, daar buiten loopt een schaap. Slaap, kindje, slaap, daar buiten loopt een schaap met witte
witte voetjes, die drinkt zijn melk zo zoetjes. Slaap, kindje, slaap, daar buiten loopt een schaap. Welterusten. Kunnen jullie ook wel eens niet slapen? Zing het liedje dan nog een keer en ga net als Gijs naar Dromenland. Welterusten. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, juffrouw, hey. Gaat het goed? Nou, moet je eens horen. Mijn buik is helemaal leeg. Er zit niks meer in. Ik heb echt berentrek. Ja, dan zul je echt nog even moeten wachten, Gijs. Het is nog lang geen etenstijd. Oh, ja, maar ik heb echt al super lang gewacht. Kunnen we niet met een tijdmachine? Gewoon nu direct, bam. Een tijdmachine? Nee, Gijs. Je kunt me wel even helpen. Ja, is goed. Ja, is goed. Ik ga wel even helpen om even iets op te eten. Nee, ja, ga ik even. Ik moet nog een wasje doen. Ik moet nog de stoep aanvegen. Ik moet nog een lesje voorbereiden. Of jij kunt mij helpen met poffertjes bakken. Poffertjes! Ja! Poffertjes! Wat hebben we nodig? Ja. Bloem. Eieren. Boter. Snufje zout, melk. Oh, en een schort natuurlijk, anders worden we helemaal vies. Bloem, eieren, boter, snufje zout en een schort natuurlijk, anders worden we helemaal vies. Schort. Oh, ah! Ja. Hey! Gijs, wat ga je doen? Gijs! Waar gaat hij nou weer heen? Gijs, waar ben je nou? Kom naar beneden. Gijs. Kijk eens, juffrouws, ik ben een echte kok geworden. Wauw, een echte kok. Een echte kok, juffrouws. Met een echte koksmuts op mijn hoofd. En ik kan heel goed koken. En ik maak voor jou de lekkerste poffertjes van de hele wereld. Kom je mee naar mijn restaurant? Dat wordt vast smullen, kok Gijs. Mm. Gaan jullie mee poffertjes bakken? De poffertjes zijn bijna klaar, juffrouws. Dit wordt echt zo'n eerlijk maaltje. Mwah. Oh, dat zal vast heerlijk smaken, kok Gijs. Ik weet nog wel een leuk liedje over eten. Zingen jullie mee? En voilà, de allerlekkerste poffertjes voor die allermooiste juffrouws. En voilà. Smakelijk eten, hap, hap, hap. Hap, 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 dat zal lekker smaken, dat zal lekker smaken. Eet maar op, eet maar op. Smakelijk drinken, slok, slok, slok. Slok, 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 dat zal lekker smaken, dat zal lekker smaken. Drink maar op.
dat was lekker, juffrouw. We hebben alle poffertjes opgegeten. Dat was heel erg lekker, kok Gijs. Wist je dat het ook heel belangrijk is om je tanden goed te poetsen? Anders krijg je gaatjes. Tanden poetsen, tanden poetsen. Heel mooi schoon, heel mooi schoon. Samen tanden poetsen, samen tanden poetsen. Heel mooi schoon, heel mooi schoon. Dat mocht lekker smaken, dat mocht lekker smaken. Hap, hap, hap. Oh, mijn buik is nu echt helemaal vol, juffrouw. Dat was heerlijk, hè, Gijs? Gaan jullie ook wel eens poffertjes eten? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juffrouws! Juffrouws! Oh, Gijs! Juffrouws! Oh! Gijs! Er is iets mis, juffrouws! Wat is er aan de hand? Er is iets helemaal mis. Met jou? Nee, nee. Met je fiets? Is je band lek? Nee. Boven? Ja. Daar, is er iets met de molen? Hè? Ja, er is iets mis met de molen. Ik keek net uit het raam. En toen zag ik het en ik ben meteen als een speer hierheen gerend. Maar de wieken van de molen die draaien niet meer. Waait het buiten, Gijs? Ja, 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 ja. Dat is gek. Ja, toch? Wist je dat de wieken van de molen draaien op de wind? Als het heel hard waait, dan draaien ze heel snel. En als het zachtjes waait, dan draaien ze heel langzaam. Ja, juffrouw, dat weet ik wel. Maar het waait nu echt superhard. En de wieken die draaien niet. Dat is heel erg vreemd. Ja. Daar moeten we iemand naar laten kijken. Iemand die heel handig is en die niet bang is om op een ladder te staan. Iemand die heel handig is en iemand die niet bang is om op een ladder te staan. Ja. Ja, ja. Ja. Oh, ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Gijs. Ja, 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 ja. Gijs. Gijs. Waar ga je heen? Gijs. Gijs. Wat ga je doen? Gijs. Gijs. Kijk eens, juffrouws. Ik ben een echte timmerman geworden. Wauw, een echte timmerman? Dat is stoer. Een echte timmerman, mevrouwtje. Zeker weten, met een gele helm op mijn hoofd en een riem met allemaal gereedschap. Kijk, hiermee kan ik bijvoorbeeld timmeren. En hiermee kan ik sleutelen, zeker weten. En hiermee kan ik meten. Kun jij ook wel even opmeten, hoor. Zal ik jou even opmeten? Kijk eens even. Hoppa, nou, dat ziet er allemaal picobello top, fijn inderdaad. Mevrouwtje? Nou, jij ziet er heel handig uit, timmerman Gijs. Zullen we de molen dan maar gaan maken? Goed idee, zeker. Gaan jullie mee? Ah. Ah, juffie. Nou, ik heb wel een flauw idee wat er in de hand is, hoor. Er zijn gewoon een paar dingetjes die moet ik even vastsleutelen en dan gaat hij weer zo'n zonnetje, hoor. Wat fijn, timmerman Gijs. Dank je wel. Tuurlijk. Geen problemen. Ik ken nog wel een leuk liedje over een molen. Zingen jullie mee? Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo gaat de molen, de molen. Zo gaan de wieken, de wieken, de wieken. Zo gaan de wieken, de wieken. Zo gaan de handjes, de handjes, de handjes. Zo gaan de handjes, de handjes.
voetjes, zo gaan de voetjes, de voetjes. Ah, oké, juffrouw, er zijn een paar kleine complicaties opgetreden, maar ik ga het voor je fixen, juffie. Zo gaat de molen, de molen, de molen. Zo gaat de molen, de molen. Zo gaan de wieken, de wieken, de wieken. Zo gaan de wieken, de wieken. Zo gaan de handjes, de handjes, de handjes. Zo gaan de handjes, de handjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes, de voetjes. Zo gaan de voetjes, de voetjes. Gijs, gaat het? Snapje! Gijs. Oh. Hangt hij zo mooi, juffrouws? Super, Gijs. Heel erg mooi. Oh, en als jullie de volgende keer een molen zien, zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juffrouws. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Het is feest in het dorp. Echt? Ja, het circus is er. Er staat een hele grote tent en er zijn allemaal goochelaars en acrobaten. En die gaan straks allemaal super gave kunstjes doen. Oh, ik heb een idee. Wij gaan een liedje zingen. Jij zingt, ik ga trompetten. Zing jij maar een liedje, Gijs. Ik heb vandaag geen zin. Wat? Geen zin? Geen zin om te zingen? Juffrouws? Hallo, ben je ziek? Nee, Gijs, ik ben niet ziek. Ik heb vandaag gewoon even geen zin. Dat heb jij toch ook wel eens? Ja, ik heb geen zin bijvoorbeeld als ik mijn kamer op moet ruimen of als ik vroeg op bed moet gaan, ja. Oh, wacht, ik weet het al. Juffrouws, jij moet gewoon even lekker lachen. Lachen, grapjes. Oh, wacht, ik weet iets veel beters. Ja. Gijs? Oh. Gijs, wat ga je doen? Gijs? Hey, Gijs! Kijk eens, juffrouws, ik ben een echte clown geworden. Wauw, Gijs! Een echte clown! Een echte clown! Hey, met een rode neusje op en ik woon in het circus. En met mijn grapjes maak ik iedereen aan het lachen. Ga er maar eens eventjes lekker voor zitten, juffrouws. Dat was ik niet hoor, clown Gijs. Echt niet. Nee, zeker niet. Dat was mijn supercoole, niet stinkende scheetkussen. Juffrouws, zullen we naar het circus? Nou, graag. Dat lijkt me heel erg leuk, clown Gijs. Gaan jullie mee naar het circus? Wauw.
Hey. Kijk eens, juffrouws. Kijk eens wat ik allemaal kan. Wauw. Ben je weer blij? Ja hoor, clown Gijs. Ik ben weer blij. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over blij zijn. Zingen jullie mee? Als je blij bent en je weet het, klap dan mee. Als je blij bent en je weet het, klap dan mee. Als je blij bent, kan je zingen. Als je blij bent, kan je springen. Als je blij bent en je weet het, klap dan mee. Als je blij bent en je weet het, stamp dan mee. Als je blij bent en je weet het, stamp dan mee. Als je blij bent, kan je zingen. Als je blij bent, kan je springen. Als je blij bent en je weet het, stamp dan mee. Als je blij bent en je weet het, zing hip hoi. Als je blij bent en je weet het, zing hip hoi. Als je blij bent, kan je zingen. Als je blij bent, kan je springen. Als je blij bent en je weet het, zing hip hoi. Wow, dat kanon was echt te gek, juffrouws. Mm-hmm. Maar ik ben nog wel een klein beetje duizelig, hoor. Ben jij ook zo blij vandaag? Doe dan net zo gek als clown Gijs en zing het liedje nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juffrouws. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Allemaal zwaaien. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Juffrouws, kun je... Ja? Kun je de deur even open doen? Ja, natuurlijk. Oh, wat heb jij meegenomen? Mag ik aan u voorstellen mijn nieuwe vissen? Wauw! Oh. Mooi zijn ze, hè? Ja. Ik heb ze van mijn opa gekregen. Hebben ze al een naam? Mm-hmm. Ja, kijk, die kleine daar, die heet Roos. En die grote is Gijs. Hallo, vis Roos en vis Gijs. Wat leuk jullie te ontmoeten. Ik zou wel een vis willen zijn, juffrouws. De hele dag zwemmen, constant koprollen maken onder water. Zullen wij onder water gaan wonen, juffrouws? Dat gaat toch helemaal niet, Gijs? Wij zijn toch geen vissen? Nee, maar ik kan echt wel echt superlang onder water blijven. Hè? Ik kan echt wel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seconden onder water blijven, hoor. Maar vissen kunnen veel langer onder water blijven, Gijs. Want die kunnen onder water ademen. Oh. Met hun kieuwen, die zitten hier. Oh, ja. En ze hebben speciale ogen waarmee ze onder water kunnen kijken. Wat? En ze hebben geen armen zoals wij, maar vinnen. En daar kunnen ze heel snel mee zwemmen. Onder water ademen? Mm-hmm. En vinnen om mee te zwemmen? Ja! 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 Oh ja! Gijs? Gijs! Wat ga je doen? Gijs? Gijs! Gijs! Kijk eens, juffrouws, ik ben een echte duiker geworden! Wauw, een echte duiker! Een echte duiker, juffrouws. Kijk, met deze flippers kan ik heel goed zwemmen. En met deze fles hier kan ik onder water ademen. En met deze bril kan ik onder water kijken. Okidoki, juffrouws, ik ben er helemaal klaar voor. Zullen we dan maar gaan duiken? Duiken, Gijs?
Gaan jullie mee naar het water? Kom. Wauw! Kijk, juffrouw, daar zwemt een moedervis met haar kleine visjes. Pas op dat je niet nat wordt, juffrouw. Ik ken nog wel een leuk liedje over kleine visjes. Zingen jullie mee? Drie kleine visjes die zwommen naar de zee. Moeder zei, ik ga niet mee. Ik blijf lekker in die oude boerensloot. Want in de zee zwemmen haaien en die bijten je blub, blub, blubbediblub, blub, blub. Want in de zee zwemmen haaien en die bijten je blub, blub, blubbediblub, blub, blub, blubbediblub. Eén klein visje zwom naar de zee. Moeder zei, ik ga niet mee. Ik blijf lekker in die oude boerensloot. Want in de zee daar zwemmen haaien en die zijn heel groot. Blup, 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 blubberie, blup, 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 blubberie. Vind jij zwemmen ook zo leuk, net als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Allemaal zwaaien. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Gijs, fietsen horen niet in de molen. Die horen buiten te staan, in de tuin. Sorry, juf Roos. Oh, maar ik moet nu eerst echt even bijkomen, juf Roos. Ik heb zo ontzettend hard gefietst. Oh ja? Ja. Ik wist helemaal niet dat jij zo hard kon fietsen, Gijs. Oh, echt wel. Ik ging echt woesh, woesh, tjong. Maar ik wil nog harder. Ja, dan moet je oefenen, Gijs. Dan moet je proberen om steeds een beetje sneller te gaan. Oh, ik ga echt zoveel oefenen en dan ga ik zo ontzettend snel. Dan ga ik uiteindelijk sneller dan de bus. En als ik nog meer oefen, dan ga ik sneller dan de auto van buurman Hendrik. Weet jij dat er auto's zijn die nog sneller gaan dan de auto van buurman Hendrik? Wat? Echt? Ja, dat zijn raceauto's. En die hebben hele grote wielen en die maken heel veel geluid. En dan kun je ook wedstrijdjes tegen elkaar doen. En wie het snelste rijdt, die wint. Ik kijk of ik er een zie, juffrouws. Raceauto's rijden niet op de gewone weg, Gijs. Die rijden op de racebaan. Oh. En dan moet je ook een speciaal pak aan en een helm. Een speciaal pak? En op de racebaan? Oeh. Ja, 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 ja. Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs! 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 Gijs? Juffrouw, vangen! Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte coureur geworden! Wauw, Gijs! Een echte coureur!
een echte coureur, juffrouw. Met dit speciale racepak aan kan ik in de allersnelste auto's rijden. Ik rijd razendsnel door de scherpste bochten. Ik ga sneller dan iedereen. Niemand die haalt mij heen. Ik ben de snelste. Zullen we dan maar snel gaan racen, coureur Gijs? Gaan jullie mee naar de racebaan? Kom. Hey, juffrouw, is het wedstrijdje doen? Mijn snelle wagen tegen jouw snelle wagen. Kom maar op, coureur Gijs. Ik ken nog wel een leuk liedje over een wagen. Zingen jullie mee? 3, 2, 1. En daar gaan ze. De wedstrijd is begonnen. Rijden, rijden, rijden in een wagentje. En als je dan niet rijden wil, dan draag ik je. Rijden, rijden, rijden in een wagentje. En als je dan niet rijden wil, dan draag ik je. Oh, wat een vlugge start van Gijs, zeg. En hij vliegt door de bocht en juffrouw komt er maar heel kort achteraan. Je ziet direct, ze zijn aan elkaar gewaagd. Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Gefeliciteerd hoor, coureur Gijs. Zit jij ook wel eens in de auto? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag! Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Even. Deze tekening heb ik gekregen van een van de kindertjes uit mijn klas. Mooi, hè? Ik bewaar ze in dit plakboek, want dan blijven ze netjes. Kijk eens, juffrouw, wat ik heb meegenomen. Een echte schelp. Wauw, wat een mooie. Heb je die gevonden? Nee, die heb ik gekregen van mijn beste vriend. Wauw. Ik hoor de zee. Echt? Luister eens. Wow! Vet. En wist je dat er ook beestjes wonen in schelpen, Gijs? Wat? Nee. Nee, niet in deze. Oh. De schelpen die je op het strand vindt, die zijn vaak leeg. Maar in de zee woonde hier een beestje in. Echt? Ja. Maar hoe komen die schelpen dan van de zee naar het strand? Nou, die spoelen aan. Door de golven. En in de zee zijn nog veel meer mooie schelpen. Echt? Ja. Kom, die gaan we zoeken, juffrouw. Nou, Gijs, dat kan wel, maar dan hebben we een boot nodig. En een schepnet. En een emmer. Een emmer? En een schepnet? Mm-hmm. Voor op een boot? Ja. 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 Gijs? Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs. Gijs? Gijs? Pak aan, juffrouw. Wat? Oeh. Kijk eens,
juffrouws. Ik ben een echte visser geworden. Wauw, Gijs. Een echte visser. Ja, juffrouws. Ik ben een echte visser geworden. Met de boot vaar ik over de zee. En met dit schepnet vang ik allemaal vissen. Maar ook zeestellen, schelpen, van alles en nog wat. En kijk, met dit regenpak blijf ik hartstikke mooi droog. Voor als het regent of als er een gigantische golf over de boot heen klatst. Wauw. Ja. Nou, zullen we dan maar kijken of we iets kunnen vangen, visser Gijs? Super. Gaan jullie mee naar het strand? Oh, kijk eens wat ik heb gevangen, juffrouw. Dit is wel een hele bijzondere schelp. Een zwarte. Ja, dat is het huisje van een mossel, visser Gijs. Ja, klopt ja. Dit is een mossel. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over een visser die mossels vangt. Zingen jullie mee? Zeg, ken jij de mosselman, de mosselman, de mosselman? Zeg, ken jij de mosselman, die woont in Scheveningen? Ja, ik ken de mosselman, de mosselman, de mosselman. Ja, ik ken de mosselman, die woont in Scheveningen. Samen kennen wij de mosselman, de mosselman, de mosselman. Samen kennen wij de mosselman, die woont in Scheveningen. Zeg, ken jij de mosselman, de mosselman, de mosselman? Zeg, ken jij de mosselman, die woont in Scheveningen? Ja, ik ken de mosselman, de mosselman, de mosselman. Ja, ik ken de mosselman, die woont in Scheveningen. Samen kennen wij de mosselman, de mosselman, de mosselman. Samen kennen wij de mosselman, die woont in Scheveningen. Kijk, juffrouw, we hebben nog veel meer gevangen. Hier, allemaal mooie schelpen. Wauw. Maar ook een oude schoen. Ja, soms spoelt er ook iets geks aan, Gijs. Ja. Gaan jullie ook wel eens naar het strand? Zoek dan mooie schelpen en zing het liedje nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Wat vinden jullie van mijn vogelhuisje? Mooi, hè? Juf Roos! Hé, hey, Gijs! Juf Roos, weet jij misschien hoe laat het is? Ik wel. Het is 3:00. Kijk eens wat ik heb. Wauw! Wat een mooie klok. Ja, hè? Die heb ik dus van mijn opa gekregen, want die is namelijk klokkenverzamelaar. Die heeft allemaal soorten klokken. Grote klokken, kleine klokken, witte klokken, oranje klokken, zwarte klokken, bruine klokken, alle soorten klokken. En deze klok mag ik lenen. En omdat jij hem ook zo mooi vindt, mag jij hem ook even lenen. Ik? Ja. Oh, wat lief. Zal ik hem gelijk even ophangen? Ja. Oh, wauw. Kijk, dit is een goede plek. Oh ja. Heel mooi. En wist jij, Gijs, dat dit een koekoeksklok is? Nee. Ja, elk uur als hij slaat, komt er een vogeltje uit. Wat? En die doet dan koekoek. Echt? Ja. Er komt een vogel uit die klok? Ja. Wow. Vet! Oh man, ik heb zo'n coole opa, juf Roos. Mm-hmm. Ik wil net zo worden als mijn opa. Oh, dat kan nog, Gijs. Maar dan moet je wel nog heel even wachten. Oh, dat is goed. 1 verjaardag? Nou... 10 verjaardagen. Opa wordt je niet zomaar, Gijs. Nee. Eerst krijg je grijze haren. Mm-hmm. En misschien wel een bril. Grijze haren en een bril.
Gijs? Ja, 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 ja. Gijs? Ja, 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 ja. Gijs! Gijs! Gijs? Vangen! Gijs! Kijk eens, juffrouws, ik ben een echte opa geworden! Wauw, Gijs! Een echte opa! Ja, juffrouws! Ja, een echte opa! Ja, kijk, met deze stok hier kan ik weer een beetje lopen. En ik heb ook hier een bril. En daarmee kan ik weer zien. Ik ben enorm... Oud? Oud. Oud. Oud, ja. Ik ben enorm oud. Juffrouws, wil jij misschien mijn huisje zien? Nou, graag. Ik wil wel zien waar u woont. Oké. Okay. Gaan jullie ook mee naar het huisje van opa Gijs? Kom. Wauw! Dag, opa Gijs. Oh, ik ken nog wel een leuk liedje over een opa in zijn huisje. Zingen jullie mee? Opa Bakkebaard heeft een huisje, in dat huisje daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken en weet jij wel wat hij doet? Hij veegt de vloer met een bezem, met een bezem. Hij veegt de vloer, zo veegt hij de vloer. Opa Bakkebaard heeft een huisje, in dat huisje daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken en weet jij wel wat hij doet? Hij snijdt zijn brood met een zakmes, met een zakmes. Hij snijdt zijn brood, zo snijdt hij zijn brood. Opa Bakkebaard heeft een huisje, in dat huisje daar is het goed. Opa Bakkebaard is aan het werken en weet jij wel wat hij doet? Hij naait zijn broek met een spijker, met een spijker. Hij naait zijn broek, zo naait hij zijn broek. Ja, juffrouw, zag je dat? Dat was de vogel! Ja. Oh man, wat heb ik toch een coole opa, hè? Ik ga vanavond weer naar hem toe om hem te bedanken. Oh, dat zal hij heel lief vinden, Gijs. Ken jij ook een lieve opa? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Allemaal zwaaien. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Hey, Gijs! Juf Roos, heb je het nieuws al gehoord? Nee, wat is er aan de hand? Oh, er zit een luchtballon vast in het weiland bij een boom. Een luchtballon? Uh-huh. Nee, niet een luchtballon, een zeppeling. Zepding. Ah, een zeppelin bedoel jij? Ja, een zeppelin. Moet je horen. Dames en heren, hier volgt een nieuwsbericht. De zeppelin die vanmiddag is geland in het weiland kan niet verder varen. Hij zit vast aan een boom. Einde bericht. Een zeppelin? Hier in het weiland? Ja! Ik zie hem!
Oh, Gijs, hoe moet die Zeppelin nu weer naar huis? Ja, kunnen wij de Zeppelin niet helpen? Dat we gewoon allebei heel erg hard gaan blazen. Komt hij los, gaat hij de lucht in, nee, kan hij weer naar huis. Nee, Gijs. Zo hard kunnen wij samen nooit blazen. Oh, nee. Oh, dan helpt buurman Hendrik. Die helpt dan gewoon mee met blazen. Nee. Gijs, we hebben iets veel sterkers nodig om die Zeppelin de lucht in te krijgen. Iets sterkers? Ja. In de lucht? Mm-hmm. Ja! Ja! Ja, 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 ja. Gijs, wacht! Gijs! Gijs! Kijk eens, juffrouw, ik ben een echte superheld geworden. Wauw! Een echte superheld! Een echte superheld! Met echte spierballen. Tjo, tjo, ik ben supergeest! En ik vlieg overal ter wereld om dieren en mensen te redden. Wauw! Laat maar eens zien wat je kunt, supergeest. Gaan jullie mee naar de Zeppelin? Kijk, de Zeppelin! Wauw! Supergeest! Je hebt de Zeppelin losgemaakt. Nu kan hij weer varen. Ik ken nog een leuk liedje over een Zeppelin. Zingen jullie mee? We voeren met een zucht, daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Waar niemand kon ons zien, we hadden pret voor tien. Lang leven de Zeppelin. We voeren met een zucht, daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor tien. Lang leven de Zeppelin. We voeren met een zucht. Daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Maar niemand kon ons zien. We hadden pret voor tien. Lang leven de Zeppelin. We voeren met een zucht. Daarboven in de lucht, we zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien, we hadden pret voor tien. Lang leven de Zeppelin. Hier is Supergijs, Supergijs! Zou jij het ook leuk vinden om een keer in een Zeppelin te varen? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag! Allemaal zwaaien.